Nu zijn we echt bijna aanbeland bij het einde. We zijn bij aflevering 8 van Until Dawn. En ik zal je zeggen, het gaat echt een spannende aflevering worden. Animus! 3 hours until dawn. Dit is Abuchi, denk ik. Hij lijkt er wel op, joh. Zij is ook echt wel een sukkeloos, hoor. Hij heeft haar juist geholpen. Ja, maar hoezo valt ze dan weer helemaal naar beneden, joh? Ja, als een loppe hoer. Zo. Hoer, zei ik hoor. Ah, ik dacht, dan trommel door. Maar wie is dat Wade dan bij Wade? Wat helpt dit als je in een tunnel zit? Is toch juist al even licht dat ik wat kan zien? Ja, maar dit is toch gewoon een helikopter te leiden? Nee, het is toch ook om even zelf wat te zien? Het is geen flaggen, hè? Wat een klootstuk. Maar wie heeft die toren dan omgehakt? Dat was niet Josh. En ook niet die vlammenwerper. Maar ik denk dat die vlammenwerper nu in gevecht is met de echte moordenaar. Of een moordenees, kan ook, hè? Moordenaar, hè? Of een moordenares. Hoppa. Romantische postcard. We waren eindelijk bijna boven. Dan gaan we weer helemaal naar beneden, joh. Nou, maar zo gaat het altijd in de stad. Ik heb het nog nooit meegemaakt, hoor. Beneden is het spannende. Nou, ik moet zeggen, hier zolderkamertje. Ja, dat zolderkamertje hier zo. Misschien pak ze weer dezelfde lift naar boven. Ja, je zag hem ook, hè? Je kan het ook al een paar totems hebben gemist. Dat zou best wel. Maar deze ligt helemaal. Ja, dit was wel een duidelijke. Dit was echt heel handig. Maar ik moet schieten. Oh nee. Ik ben echt niet. Oh. Kijk, we hebben hier gewoon twee gemist. Deze hebben we wel allemaal. Hier zijn we de eerste twee gemist. Maar aangezien de aantal afleveringen die we nog moeten hebben, denk ik best wel heel veel gemist, toch? Ja. Kijk, dit is het hele filmpje nu. Dat hebben we allemaal gemist. Sometime after the prospect. Oh. Until one night, a year ago, we were not alone in the woods that night. I couldn't save you. I could not save you. Zie je, diegene wou ons redden toen. Maar we gaan maar gewoon verder met het spel, joh. Leuk die totems. Dat is allemaal extra. Het is best wel belangrijk volgens mij, man. Maakt niet uit. We gaan er gewoon voor. Maakt niet uit. Wat zijn allemaal voor geluiden, joh? Soms komt er in één keer een draak of zo, weet je, uit het niets. Ja, oké, this is gonna be the way. Ja, ga maar lekker in het gat. Ja, in die vagina. Nee, dat was een geestenarm. Maar... wat is dat, joh? Dit is echt een golem. Echt een zombie, joh.
Right. Ja, hoe je dat? Hier kan ik echt van genieten, joh. Weer die lift, hè. Hij werkt niet. Natuurlijk werkt hij niet. Oh jawel. Oh jawel. Wat was dat, joh? Dat was mad. Kijk die arm. Hij zit er al, joh. Dog move. Oh, kijk eens spattelen, joh. Oh, hij raakt bijna. Nee! Oh. Nee, ik bewoog niet. Jawel, ik bewoog letterlijk niet. Ja, dat moet je neerleggen, joh. En kan niet, als je eenmaal vast is, dan kan je die echt gewoon neerleggen. Je zou dan bewegen. Ja. Vooral als alleen niet zo'n stabiele handen, maar combineren kan die wel. Ja, wou net zeggen, dan gaat het sneller, joh. Oh god! En ze doet die man na, ja. Oh. Oh! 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 Oh, je hebt jezelf kunnen redden, joh. Aan de ene kant zaten we in mogen vallen voor mij, hoor. Ja. Maar ja, nu je echt bijna iedereen levend hebt, weet je wel. Ja, oké. Okay. Zij mocht die volgens haar doen. Ja, dat is wel zo. Ja, maar ik mag haar ook niet, man. Maar ik mag helemaal niemand. Nee. Ze is gebeten, nu wordt ze er ook in. Gaan we mij ook in een zombie? Oh, joh, zo lang stuk is dit, hè? Ik zou echt mijn handen los laten glijden door die zweetvingers. Ja, ineens komt ook wel. Ik heb ineens die kracht, joh. Ik wel natuurlijk. Yo! Hij heeft wel die kracht, hoor. En die duimen. Oh, jij hebt die gespierde duimen, joh. Van Pipa. En die gespierde pink van die shift altijd. Dat is deze, hoor. Ja, dat is deze. Ja, maar soms donker is dat. Pak je deze shift hier? Ja, dat mag ik. Kom met je meisje. Natuurlijk. Oh, crap, what now? Nu gaan ze erachter komen dat hij niks mee te maken heeft. Let her in quick. Shut the door, oh my god, shut the door. Are you alright? I didn't think that I'd make it. Ja, maar nu gaan ze zeggen van ja, maar het was George en zo, weet je wel. Doe links. What are you talking about? I said there's something out like there. Like what? Ash, relax. It was Josh. It was all Josh. No. Listen to we me. We got him tied up. He can't hurt you. No, it was after me and it wasn't human. Hold on. Hij is weer confused. Maar hoe zo kut dan? Ja. I am trying to tell you. We were climbing up the tower and it fell. The whole tower just fell right into the mine. Whoa. What mines? There are these mine shafts all over, running under everything. When the tower fell, we ended up down there. I don't understand. The tower fell? How'd it fall? I was walking down there in the mines, and it was dark, and I found this pile, and there was Beth's head. Wait, what? Beth's head. I found it. Oh, my God. What the fuck? Are you serious? Yes, I'm serious. Listen, in the tower, there was a radio, and I got through to someone, but then that was right when the tower collapsed. Em. You made it. Oh God, yeah, Mike. Barely. What about Matt? We're trying to figure that out. Yeah, pak gewoon zijn ex weer. Emily. Hey, Em. Whoa. What the fuck is that? Waar is Matt? Waar is onze man? En die zit nog ergens in die mine, toch? Ja, die heeft
Je hebt die sprong gemaakt, is die gewoon klaar? Maar misschien is hij het dan, want hij komt echt weinig in het verhaal voor, hoor. Ja, maar hij is gewoon een stille waterdiepgroep. Wie komt weinig in het verhaal voor? Die Matt? Ja. Ja, maar hij zat toch in die toren? Nee, ja, maar, hij is toch gesprongen? Ja, maar... Nee, is die vlammenwerper? Hij kon toch niet zelf... Hij kon niet zelf die toren toen kapot snijden, toch, als hij daarin zit? Nee, weet ik, maar... Zeg die vlammenwerpen. Ja, dat is die vlammenwerpen. En dat is die praatjes maken. Dat is onze psychiater. Nu gaat hij dood. Door die vuur, dat is dat filmpje. Nee. Hij maakt niemand dood, hij wil juist redden. Ah, shit! Twist, hey, shoot him, man! Okay, everybody, just calm down. Just move over there. Go on, move. Let me say what I came to say. I'm here to tell you what you're up against being back on this mountain. I wouldn't even support you. You should never have returned. I don't know why. I would think hell of yes. You mean with Hannah and Beth? Yeah, how could you know without being involved? Our responsible. You hold on to your horses. I don't take kindly to you kids coming up here to my mountain. Your mountain? Huh? I'm sure the Washingtons would be very surprised to hear that. Well, the mountain don't belong to me, it's true. But it don't belong to the Washingtons. This mountain belongs to the Wendigo. Who? What's he talking about? What the hell's a Wendigo? Let's hear him out. What the hell is a Wendigo? Now that we have a choice. Now I'm only gonna tell you this once. One more mannetje dit, though. It doesn't matter to me if you believe it or not. I got reasons I wanna get it off my chest. See? I told you. He's guilty as shit. Guilty as something. Shut up, Mike. There is a curse that dwells in these mountains. Should any man or woman resort to cannibalism in these woods, the spirit of the Wendigo shall be unleashed. Oh, crap. Uh-huh. You're gonna need to find somewhere safe. The basement might be okay. Okay, get down there now, all of you, and wait. What? Why? For how long? Until dawn. Guys, I ran off and left Josh when I heard screaming. Where did you leave him? In the shed. Your friend will already be dead. No, he can't be. We were just with him. A lot can happen quickly on this mountain. No. I'm gonna go get him. You can't go out there, Chris. I'm supposed to be his best friend, and I let him down. No, he let you down, Chris. He let all of us down. I don't care. I'm going to get him. Hij maakt ook een grapje, weet je? I'll go with you. I don't need your help. You're going alone is suicide. Ja, laat mij dan gaan. The rest of you. Laat mij dan gaan. Voor de suicide. Don't go outside again until we're back. You don't seem to understand the magnitude of the situation. Well, I'm going to get Josh, aren't I? No, I'm going to get Josh. You're going to help me. Do you understand? Yeah, hij komt één keer, hij neemt gelijk de leiding, joh. Do everything. Ja, maar zo beter als wij de leiding hebben dan ja, dat gaat alles. Wel fout, joh. Dus je mag ook dat controletje nou wel neerleggen, vrouw. This is the end. You point towards the thing you want to kill. I know how to use a shotgun, man. No, you don't. What? How do you know? Trust me. I know. Goodbye, my friend. So I'm feeling for these things. What's the guy got to know? You just be careful. You follow my lead. Ik dacht misschien mag je met hem spelen met die vlammenwerper. How many times do I have to shoot him with a shotgun? Oh, well, you'd be
be shooting it a long time. Nee, we moeten met Chris. You mean this thing won't even kill it? No, it'll slow it down. Well, how do you kill it? They don't like fire. I don't like fire. They fear it. And it can kill them. If you have to. See, their skin is like... It's like tough armor. Unless you burn it. Hey, hoe ver hebben ze me weggebracht, joh? What are these things like? I mean, are they just crazy unpredictable? Ja, of hij is weg. Hij is weg. I mean, can you figure out what they're gonna do? Well, they adhere to some patterns, like any animal. Deze man kan ik ook niet vertrouwen. Nee, ja, aan de ene kant wel. Like how? Like they've got schedules. Maar wat wordt hij met Emily? Oh. Ja, niks, die heeft hij geholpen. Ja, hij heeft haar geholpen juist, hij heeft haar weggedaan naar beneden, zodat ze niet... Omdat het gekke wezen eraan komt. Pro-Wendigo tips, like if I rub garlic all over... Maar volgens mij wilde hij ook, Hannah en Beth, wilde die ook helpen met dat handje. Like that. I can't see you, yeah. Ja, maar die had een masker standing still. Like ja, maar die masker was het toch nog niet? Maar dat is George was dat toch? Nee, maar die man met die hand had ook een masker. Basically invisible. Oh. Maar hier waren ze binnen toch? Hier was hij binnen volgens mij. Volg die voetstapjes joh. En weg is die. Ja, kon niet anders. Wel heel veel bloed joh. Gone. We're too late. Shh, quiet. We gotta go. Right now. We gotta find Josh. He could still be out there. Right now. First, the Wendigo. He'll render you immobile. And then he strips the skin off of your entire body, piece by piece. And then he keeps you alive. And feasts on your organs. One piece at a time. So the launch then. Yeah. Let's go now. It might still be near. Yo, 1000 voetstappen, joh. Trek dat sprintje dan, joh. Wait. Don't move. Well. Very quiet. Oh, echt aan het randje aan. Oh. Run. Go. Wat is er dan voor nut van? Oh, shit. Back. God damn. We're right out in the open. Gotta get out of here. Oh, my God, oh, my God, oh, my God, oh, my God. Is die man neer, joh? Pak die vlammen weg. Zijn hoofd, joh. Oh, shit. Pak die vlammen weg. Hoe kan hij nog overleven, joh? Moet ik niet even een keertje herladen, joh? En ja, nu heeft hij geen kogels meer. Een dubbele loop met twee kogels. Oh, shit. Hoe dan? Maar één loop ook. Oh, je wou voor die rechter gaan, hè? Hij wou voor die explosie dacht, gaan daar. Ja, ik dacht dan gaat hij in vlammen en dan is het klaar, maar het ging iets sneller dan ik dacht. Ach ja, weet je, daar zijn we ook gewoon vanaf joh. Come on, we gotta get down to the basement. Now. Sorry. Dus ik kan dat kopje toch wel even naar binnen halen. Is hij er toch nog een beetje bij? Is hij er toch nog een beetje bij? Nu was niet mijn beste moment. Nee, maar die heb je ook wel eens, joh.
Ja, die leeft nog. Die is dood, Josh. Je wordt toch meegesleept? Misschien leeft hij nog. Dat is wel wat anders. Hoe weet je dat? Hoe denk je dat ze altijd dood zijn? Hoe denk je altijd dat ze dood zijn? What do you mean? Chris ja, over die anus. I can't believe this. Gosh, I am so sorry. Dat is de ingang, denk ik. Maybe you should sit down. I'm fine, Sam. Okay. What about that old guy? No sign of him. I think he's got to be dead too. Oh, Christ. All right. These all the doors? Yeah. Are you sure? What are you looking for? Another way out. Mike, look, I really don't think that's a good idea. We should stay put right here until dawn. At least we're safe down here. Oh, yeah? I'll wrap waar is die Matt nou weer? Ja, die Matt. Dat is echt de vaagste persoon van allemaal. Ja. Die zie je ook gewoon twee keer hebben die gezien, joh. Dat is wat zal gebeuren, right, Em? Ja, I mean, right? Well, you can wait. I'm leaving. Mike, there's no key for the cable car. Nee, die heeft dat sprongetje gemaakt en die is verder gegaan en klaar. One of his dirty little tricks. Great, great. If that fucking thing got a hold of Josh, then... Dus dat hij ook gewoon zijn vingers eraf heeft gesneden door een prank. Ja. What's possible? It may have taken him. Dat was het zieligste van alles gewoon. I saw some horrible stuff down. Hij heeft ook en zijn vriendin is die kwijt. Nee, trouwens, dat kan niet door die prank zijn, want die wolven zaten achter hem aan. Fuck it. Ik denk aan dat Josh geen wolven kon beheersen. Right met dat man. Die we daar zagen. Ja, dat is wel gedaan. And what is all that? So nee, we hebben daar trouwens geen eens een... Ja, dat was dat mannetje dat... Masker gezien. Hij deed het zelf, ging die terugkijken, zag je. En toen zag je dat hij die Wendigo zo zag. What is that? Dat monster. I was down there. It was horrible. You were? I found these plans. They knew the mine was a death trap, but they let the miners keep working anyway. Michael, I'd like to maybe focus on how we're gonna get the fuck out of here, please. I'm just saying, it's weird. How much crazy shit's gone on up here. What's weird is that there's a tunnel leading from the lodge to the sanatorium, see? That's how I got back here. I saw this when I was down there. That's where it lives. Em? Em, what is... Huh? What is that? Ash. Wat is gebeurd natuurlijk? It's nothing. It just bit me and... Bit you? What bit you? De Wendigo. Hoppa, geef die kogel dan gelijk. Not a big deal. You okay? Shit. It doesn't hurt anymore, really. It's not that bad. Em, if that thing bit you... I know what you're thinking, and I'm fine. Are you? Yes, Emily, at least let us check it out. Emily, if the Wendigo bit you... You could turn into one of those things. Oh, that's ridiculous. Ja, dat is wat hij zei. If cannibalism... Shut up. Is dat hij then the Wendigo spirit goes forward of zo. Goes forward. Dat zei die oude man. Met die vlammenwerpen, of niet? Mike? Ja, hij zei iets met... Cannibal. You're putting us all in danger. Like hell I am. Emily. You can't stay here. Mike, just cool your head, okay? We don't know if it works like that. Maybe it's just a bite. What is this? Guys, what are you doing? Door's right here. I am letting you do this voluntarily. Oh, no. You're just making yourself feel better about sending me to my death since you know there's a Wendigo out there ready to rip me to pieces like it did with... Okay, oh my God, will you just go? Go, get out of here! Zou het ook agressief zijn? Well, okay. Well, Mike, calm down. You're... Oh, let me, is dat filmpje. Dat is een dood. Mike, me? This is the safe room, Em. Please. It is not safe as long as you're in it. Not for us. Don't do this. I'm really sorry. Hij schiet de Vrel of niet? Ja, Vrel. Ja. Doei. Nee, joh! Holy shit, Mike! Oh shit, oh shit. Zo blijft echt niemand meer over. Oh shit, what the fuck did I just do? Oh, fuck. Oh shit, Mike. Oh shit. Mike. Fuck. Nou, we hadden haar toch al ten dode opgeschreven. Okay. Ja. It's over, it's over. Weet je, dan kun je beter allemaal maar gaan, joh. You guys are safe. En we wouden allemaal dat Mike dood ging en Mike die killed Josh. Ja, die blijft dan weer leven, weet je. Die heeft ook Josh gemaakt, die heeft hem vast gemaakt. I had to do it.
I had to do it. Okay. I'm gonna get the key from Josh. I'll come back here. You guys are safe. Yo. Kijk, daar zit ook, joh. We zijn met dat lichaam daar gewoon. Als niemand erbij was, had hij stiekem toch even dat dingetje in zijn mond, in de mond gehangen, hoor. Yo. Of in de linker oog gehad, kan ook nu, hè. Dat was de Kama Sutra. Standje 69 met haar. This guy's a little OCD. Ja, ik wil het wel lezen, maar nee, ik had ook niet in, duurt het te lang. Ja? Ik heb deze al gelezen, ja. Met de side building natuurlijk, ja. Het is best wel duidelijk eigenlijk. Ja, maar het was zo. Wat is het? Wat is het zeggen? In huis blijven. Ja. Als ze buiten komen, ja, dan kunnen ze het. Best wel loos, ja. It says that. Kijk, die zitten daar. The bites. If it bites you, it's misschien teunt ze alsnog, hè? Dat ze in één keer alsnog veranderen. Het is niet effectief. Let me see that. Of niet, ik heb geen effectie van. Dus... Lees je dat? Oh shit. Het is voor niks dat het gaat. Ja, maar kom met de kut, Ashley, want die zijn. Ja. You've got to get to Mike. Like now. Misschien is Mike het wel, joh. Oh, Joshua. You should have listened to me. Because of your choices, people have died. I don't know which is worse, actively triggering... Ze kan toch steeds mooier en mooier, joh. ...lead to someone's death, or passively allowing a tragedy to occur. Because you couldn't lift a goddamn finger to help someone else. Remember last year? Huh? You left your poor sisters to die. You did nothing to help. Paralyzed by your own self-centered fear. While a real threat was closing in. Now it's all about you, Josh. It's always all about you. Your game has gone terribly wrong. And your friends, like your sisters, have deserted you. You're all alone. Can you feel how cold your loneliness has become? Loneliness is killing me. And why did you hurt them? Joshua, why did you hurt them? They hurt me. Well, they didn't hurt you, Joshua. Not intentionally. They made a stupid mistake, and a terrible tragedy befell your sisters. They did not intend for that to happen. It just did. And they were sorry, at least, until you subjected them to your night of horrific torture. I'm so sorry. Let's hope. It's not too late for atonement. Is it too late now to say sorry? That your friends, if they still are your friends, can save you from. It's terrible. Is it more than just your body? Heb jij genoten van deze video? Dan ben ik heel blij, want we zijn nu uiteindelijk aangekomen bij het einde van de video. Vergeet niet even te abonneren als je dat niet hebt gedaan. Even een duimpje omhoog als je dit echt een leuke video vond. Vond je het geen leuke video? Doe dan gewoon een duimpje omhoog nog steeds, joh. He, wat kan jou het schelen? En dat belletje. Vergeet dat belletje niet aan te klikken. En dan ben jij er altijd bij een eventuele volgende stream. Tot ziens en bedankt voor het kijken nogmaals.